Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is van uw Eerste Kamerlid Hendrik den Hoeve. Hij zit vanuit de FNP in de OSF, de onafhankelijke senaatsfractie. Dat benauwen regionale partijen. De nieuwe orgaanwet van D66 zorgt voor een soort discussie. In die wet ben je orgaandonor, tenzij je onjouwen dat je dat net willen. De Eerste Kamer kwam er van in de week net uit. Morgen praat de senator via de roer. De rol van de eenmansfractie van de OSF Koerwolrus de terugslag aan. Hendrik den Hoeve, welkom in het Politbureau. Ja, morgen praat je hem dus verder. In het vaste plak ben je zelfs ik donor. Ja, ik hiermee op als donor, ja. Dus bij jou werkt dat systeem van het opjaan als donor? Ja, en het is spijtig dat er zoveel mensen binnen die dat net bij werken, die niet onjouwen, dat ze willen en ik net dat ze net willen. Ja. Dat is het probleem, hè. Dat is het probleem wat Pia Dijkstra met deze wet probeert te verhelpen. En ben je daarom ik voorstander van die wetswijziging? Nou, ja, dat is een moeilijke vraag die je daar stellen. In principe, zou je zeggen, maar dat iedereen de voorstander van wezen moet zoeken. Het is goed dat iedereen dwongen wordt om een standpunt in te nemen. Het probleem is alleen dat je kan net iedereen dwingen om een standpunt in te nemen. En dat maakt dat die wet toch nogal complex is. Hè? En nogal wat weerstand oproept bij een hele soort mensen. Ja, meestal is er artikel 11 van de Groenwet. Uw lichaam, daar geven we zelf voor. Ja. Dat is het thema van het tjenstanders. Waarom ze zeggen, dit mag net. Ja, wat vind je daarvan? Dat is in wezen het thema van het tjenstanders. Nou, je moet er eens direct bij zeggen hoe dat dan krijgt in elkaar zit. De Groenwet zei het in principe, het menselijk lichaam is onschijnbaar. Hè? Iedereen had over zijn eigen lichaam te beslissen. Maar de Groenwet zei er direct bij, de wet kan op dat recht inperkingen maken. Dan is het punt natuurlijk, als de wet dat doet, en dat gebeurt hier. Hè. Met deze wet wordt er inbreuk maken op dat in principe bestaande recht. Dan is de vraag, is het in dit geval nou verantwoorden om dat te doen? Is het belang dat je tjenje met zo'n wet, is dat groot genoeg om die inperking hier doen te kennen? Wat is jouw antwoord erop dan? Dat is de afweging. Wat vind je jou? Nou, ik had dat verleden week in de Kamer. Ik zei, in eerste instantie denk je bij deze wet, dit moet altijd wezen. Want het is werkelijk een enorm groot belang dat er met Sjennen wordt. Er zijn veel min donoren. En er 150 mensen per jaar omdat er geen orgaan beschikbaar is. Ja, en er lezen wel meer dan 1100 mensen op het heden die wachten op een orgaan. Dus de wet is heel belangrijk. Dan zeggen ze dus in eerste instantie, deze wetswijziging moet er komen. In eerste instantie zeggen ze, dit soort wetswijziging is heel belangrijk, want wij rennen echt in Europees verband achter. Ja. Wij hebben een lietstal donoren. Maar ik jij maar bij ja, precies. Want je rennen, als je er met waan bent, dan ren je toch onmiddellijk op de problemen die er aan binnen. Want de wet wil het oplossen, terug te zeggen, iedereen wordt vragen om een standpunt in te nemen. Ben ik bereid om donor te worden of wil ik dat net? Maar de wedstrijd erbij, die dan niet zei, en anders moet je ervan uitgaan dat best wel eens een hele grote mensen wezen kennen. Dat tot verblikken onnota inderdaad. Ja, onnota, ja. En er zijn heel grote mensen. Maar als je dus niks van je jaren litten, dan ben je donor. Dan wordt er noteerd geen bezwaar. En dat klinkt dan correct als, die had helemaal geen bezwaar. Die wil het wel, die vindt het goed. Zo. He? En zo presenteert Pia Dijkstra uiteindelijk echt wat. Ja. Maar de werkelijkheid is natuurlijk dat die het niet zei, daar weet je niet van. Dat weet je niet. En zulke mensen binnen waskouwen, als je hem niet zegt, dan wil je hem dus rekenen als donor. Maar als je ziet naar hoe dat in de praktijk gaat, er zijn natuurlijk een hele grote mensen die gaan amper in de gaten wat er gebeurt. We hebben in dit land wel een heel miljoen mensen die het net vreselijk goed lezen kennen. Ja. Wat doen die mij zo? Dat is dilemma natuurlijk. Nou hij als Tweede Kamer is het correct een meerderheid worden. Daar terug komen je maar als Eerste Kamer in beeld. Ja. Daar is het dik 50-50. Je was onafhankelijke senator van de OSF. Je werf zelf nooit platbellen neem ik aan. Dat je toch in een bepaald kamp je krijgt telefoontjes. Jouw stem is belangrijk. Je krijgt een hele hoop e-mails. Ja, gaat dat zo? Ja, dat is zo. Ja, de druk is groot. Dit is echt een probleem wat voor iedereen vreselijk belangrijk is. En wat kan je dan bijvoorbeeld leren?
je krijgt aan de ene kant de jaren, de wet is vreselijk belangrijk, want er zijn een hoop mensen die zitten erop te wachten. Je krijgt aan de andere kant de jaren, de steert mij net zomaar hoe mijn lichaam beschikken. En dat doen ze op deze manier, want ik word gedwongen om een standpunt in te nemen en terug te gaan aan het Rijk. En als ik dat net doe, dan ben ik donor. Ze dwingen mij naar een handeling. Ja. En dat wil ik net. Want ik ga, zonder dat ik wat zie, recht op mijn eigen lichaam. Dat moet je ook inhaken, dat is een hele verhaal. Ja. Dat is een principiële benadering. Ja. Ik moet zeggen, er ben nog meer bezwieren en die lezen nog op een beetje een oorvlak. Het is het principe van, is het belang zwaar genoeg om deze inbreuk meidje te kennen. Maar er spelen bij een hele hoop mensen echt nog, hoe is dat donorschap eigenlijk regelen? Wanneer ben je beschikbaar als donor? Ja, dat stiert er dan in de voorjachting, als je daar binnen. Het is postmortem donatie. Nee, de dea. Maar dea wil in dit geval zeggen, of wel hartdea, of wel hersendea. Hartdea had mensen net volle probleem mee. Dat het hart stil stiert, daar ben je dea. Ja, hersendea is een oorverhaal. Maar hersendea is een oorverhaal. Bij hersendea is het probleem natuurlijk dat het lichaam verder nog leeft. Ja. En van hersendea wordt aangenomen, en dat zeggen de deskundigen. En ik denk dat je in het algemeen ook aannemen maar wat de deskundigen daarvan zeggen. Daarvan wordt zijn, dan ben je echt dea, dan vernemen je niks meer. En dan is er geen kans meer op herstel. Dus hersendea is dea. Zo simpel is dat. Zeggen de deskundigen. Ja. Hoe vorm je zelfs dan nou, jouw mening? Nou, maar ik dit even nog mee. De werkelijkheid is natuurlijk dat bij hersendea de rest van het lichaam nog leeft. En ik in leven houden wordt, eventueel met beademing en dat soort dingen. Dat betekent dat als het aan doneren tak komt, dat het lichaam daarop reageren kan. En dat maakt het voor een hele hoop mensen heel moeilijk. Het lichaam moet eigenlijk deermaken worden voordat die orgaan broekt worden kennen voor donatie? Ja, nee, dat is het lichaam als zodanig afsjoen van de hersenen. Hè? Het lichaam wordt in leven houden, want je moet echt levende organen hebben zelf. Als het lichaam echt helemaal afstjeren laten, dan kan je de organen net meer broeken. Nee. Hoe kom je nou tot jouw finale mening? Jouw vrouw is bijvoorbeeld ik dokter. Ja. Hij het en die zocht, jazeker. En die zocht heel sterk het belang van die mensen die zitten te wachten op een donororgaan. Die zei ja. Die zei zonder probleem ja. En je wil geen spulthuis hebben, dus José is nou ik ja? Nou, nee. Maar zei die enige die natuurlijk een steunfractie weet, maar hoe hè? Want FNP die had je zelf net echt mening over. Daar maak je er is net een formuleerde mening, maar dat is bij een hele hoop partijen is dat het geval natuurlijk. Want deze wet leidt er nou en die is in principe vrij onverwacht in op de tafel kwam en vervolgens in behandeling genomen. Maar de meeste partijen hier daar ik net zomaar een mening over natuurlijk, maar je moet al een mening vormen. Wat voor mij belangrijk is in dit stuk van zaken is wat voor zekerheden ben. Je zit mij het probleem van dat een hele hoop mensen geen mening jouwen, geen uitspraak doen, dat bloedt ze. Op het heden is de regeling, en dat weet ik eigenlijk zelfs net in, maar op het heden is de regeling dat als in net noteert stiert als donor en ik net als nee-sisser, dat dan de nijbestaanden die er in het ziekenhuis bij zijn, dat die de beslissing nemen mij als die een broekt worden zal als donor of en daar wil Pia Dijkstrik wat een stevige rol voor het vreed. Nou, precies. En daar zit ik wel wat in, want als je die nijbestaanden een duidelijke rol daarin in jou, dan bouwen je in elk geval een soort van veiligheidsklep in. Ja, heel belangrijk voor de Eerste Kamer. Nou is het dus morgen een moment dat je hem verder praten in de Eerste Kamer. Ja. Dan komt die handreiking van Pia Dijkstra, komt ik nog wel eens een keer op het kleed. Nee, vegetarisch zul je hem de knoop terug gaan praten. Ik vreeg je het, we hebben al een beetje gevraagd, beziek je anders niet, beziek je dat natuurlijk. Wat zo'n je dwang maar de kennis van no? Ja, dat is eigenlijk vraag. Wat is jouw verhaal? Wordt het ja of wordt het nee ten hoeve? Het wordt ja als de veiligheidsklep roem genoeg is. Ja. En daar gaat het morgen in een discussie over. Zo Pia Dijkstra zei op het heden, de nijbestaanden hebben een grote rol. Als de nijbestaanden zei, wij willen het echt net, we hadden ernstig bezwaar, dan zal de dokter het net doen.
Dat is net wettelijk vastlijn. Daar leidt een beetje hoe krijg je dat vast? En het tweede, daar ben ik het mee eens in ieder geval. Dat uitgangspunt wezen met de zoer. Want dat jouwt de veiligheidsklep, in elk geval voor die mensen die je mening uitsprutsen, dan hadden nijbestaanden in elk geval nog de mogelijkheid om te zeggen, wij denken dat het zou westen. En wij staan er zelf zo onder. Want eigenlijk... hoe de nijbestaanden daarop reageren kan, is echt van belang. Hè? Je zei eigenlijk, dan hoeven we ook het geervetje maar ik een beetje moest hier denken. Ja, mits. Ja, mits. Nou, één ding erbij. Ze zei het echt. Dat betekent, als je die rol van de nijbestaande serieus nemen, dan betekent dat echt dat er heel lang je nijbestaanden binnen. Waarom? Dat je dan net als door naar broekwerk kent. Ja. En ik denk dat dat heel belangrijk is, want dat is de laatste veiligheidsklep. Net als even zien hoe de cartoonist Gerkhoff van Beek zucht naar Hendrik ten Hoeve en de discussie in de Eerste Kamer. Ja, zijn net best. Dank wel voor jouw komst naar het politiebureau ten Hoeve. Soort succes morgen en we willen vanzelf graag dat jou beschikbaar blijft voor u. Nou, bij alle leefden. Oké, graag hier. Wat zag je deze aflevering van het politiebureau? Dit programma ieder Nijwegeman die vanzelfs weer bedankt voor het chat. Nog een mooie jongen.